In het ziekenhuis krijgen de bezoekers de kans om te praten met specialisten. Maar er valt echt van alles te belibben. En waar staan jou nou precies? Een stuk term volgens mij. Ik weet net krijg, ja, ik zit het al hier een beetje te leren, maar het ziet er net zo mooi uit al, hè? Nee, hoe is dat om in een term te wezen? Ja, het roekt in ieder geval net raar, dat valt af. Ze wil het gevoel even hebben van gips. Nou, dan ben je een heel soort belangstellenden hier, hè? Eerst te vallen. Je kan het helemaal niet doen. Nee. Ik ga morgen een vrije dag. Ik heb 100 randjes extra besteld. Ja, die zal ik wel opgaan. Ik kan weer zien net met gipsen. Hoeveel ben je? Jood 24 weken. En dit is even een extra echo. Ja, even een leuke echo tussendoor. Hoe vind je het? Hartstikke mooi. Het blijft bijzonder om te halen keren met te zien. Duizenden mensen kunnen document om jou en binnen naar de Ierpendijk aan. Ik vind het prachtig om hier even rond te rennen en om te zien wat hier gebeurt en welke zorg hier binnen wordt. Ik denk dat het vooral gaat hier om vertrouwen van de bewoners hier in Noordoost-Friesland. Heb je nog vertrouwen in dit ziekenhuis na al die negatieve publiciteit? Ja, zeker wel. Waarom net? De meesten doen hun werk net, dat moet wel goed worden. Het zal wel eens een keer verkeerd gaan, maar dat doet iedereen. Dat valt wel af. En zo moeten de patiënten weer vertrouwen krijgen in het ziekenhuis. Want wij leven in dit ziekenhuis en wij denken dat dat komt staat en we willen dat weer graag gewoon iedereen in zien zitten. En daarom is het ook nodig dat we op deze manier ook positief zelf actief binnen naar de bevolking en naar de verwijzen en iedereen die belang heeft bij dit ziekenhuis om zien te litten. Wij gaan ervoor en we maken er wat moois van. De actiegroep Rette Sionsberg zet hem al jaren in voor het behoud van het Dokkumers ziekenhuis. Ze wieren Joert ook weer van de partij en hier een cadeau. Een brievenbus met ideeën, complimenten en klachten indienen worden kunnen. Wij willen de zorg leveren zoals de patiënten die van ons kunnen verwachten. De zorg die de bevolking hier nodig heeft. En daarom willen we niet alleen weten wat we goed doen, maar vooral wat er beter kan. En hoe we de zorg voor de patiënten hier kunnen optimaliseren. En de brievenbus gaat daar een belangrijke rol in spelen. En dan nog maar Jen of meesken ook weer voor een behandeling naar het ziekenhuis komen.